Joet, al werden daar met ijzel en met zwierigheden terug die ijzel. Grote zwierigheden. Vooral het zuidesten, midden, zuiden en eersten van onze provincie in de mee te krijgen van de maan. En dat gebied met die ijzel kwam stadig gewoon wat meer over de provincie te lezen. Maar aan de andere kant, het brokkelde ik wel weer een beetje oud. En als ik dan naar van de middag zag, hebben we van de middag een temperatuur om de bij de min 2, min 3 graden. Maar wat wichtiger is, we hebben van de middag nog altijd een kans op ijzel. Dat gebied liep het stadig gewoon wat uit te tingen, stadig gewoon wat minder actief te worden, maar aan de andere kant het komt stadig gewoon ik wat meer over de provincie te lezen. En dan, later van de middag, is het denk ik op een soort plakken wel droog. En de wind, die maakt het van het gevoel koud. Een gevoelstemperatuur van min 6, min 7, maar een matige en krachtige wind uit het eerste en het zuidesten waait. Dan joen en vannacht. Nog eens even een beetje sneeuw. Nog eens een beetje ijzel. Ja, vooral later vannacht komt die ijzelkans weer. En we hebben vannacht een temperatuur om bij de min 3 en min 4 graden heen. En de wind nog altijd uit het eerste en het zuidesten waait komt. En die is matig en vrij krachtig. Ja, een manier. Ik werd ijzel. En morgen ijzel, misschien eerst sneeuw en daarna pas het ruimwetter. Maar daar natuurlijk straks meer hoor.